Hallo en welkom bij een nieuwe aflevering van de How-To-video's over het Zappie laadstation. In deze aflevering wil ik specifiek even laten zien wat er fout kan gaan als je de CT-klem niet op de correcte manier hebt aangesloten. Een mogelijk probleem bij het aansluiten van de Zappie is dat je CT-klemmen ofwel niet zijn aangemeld ofwel niet op de juiste manier zijn aangesloten. Tijdens het laden zie je dan het volgende scherm. Er komt zonnestroom binnen, misschien heb je zelfs geen zonnepanelen in huis. En toch lijkt het alsof er zonnestroom binnenkomt. Dat is dus een kwestie van de CT-klem op de juiste manier configureren. Zodra je CT-klem op CT1 op grid staat ingesteld, dat wil zeggen van het net, dan zie je meteen dat de instelling of de uitlezing correct is. We hebben Zappie nu aangesloten met enkel een CT-klem tussen de meter en de meterkast. 7 kW uit het net, 6,5 kW naar de auto. Dat wil zeggen ongeveer 0,6 verbruik van het huis en ook de opbrengst van de zon wordt hier automatisch vanaf getrokken. Heb je een tweede CT-klem ook op je zonnepanelen staan, dan kun je dat hier bij CT2 op Generation zetten. En dan zie je perfect wat er van de zonnepanelen nog binnenkomt, hoeveel het verbruik van het huis is, wat er dan nog van het net binnenkomt en hoeveel er geladen wordt.